allemaal beste kijkers van VH Bauk hier weer met een nieuwe video met vandaag weer een nieuwe aflevering van Random Class Generator. We gaan een potje Team Deathmatch op de map Village spelen en ik ga jullie zo de class laten zien waarmee ik vandaag weer moet gaan spelen. Het is een best wel slechte class. Dit is hem namelijk, de MK46 met Holographic Sight, Extended Max, Scavenger, Quick Draw, Marksman. De perks vallen me nog niet eens tegen en dan hebben we al Streaks... Een Sentry Gunner, Reaper en als laatste dan Soul Juggernaut. Dus die lijkt me op zich wel leuk om te halen. En dat is dan ook de challenge voor deze class. Haal de Soul Juggernaut. En wat we er dan nog mee gaan proberen te doen is in leven blijven tot aan het einde van het potje. En ik ga natuurlijk niet wachten met incallen. Ik moet hem gelijk incallen en oppakken, want anders dan zou ik hem kunnen halen. Wachten tot het potje bijna voorbij is, hem dan incallen. Ja, dat is wel erg makkelijk. Oké, we hebben één kill. Hier komt er een. Nice. De enemy heeft de UAV. Dat is dan weer wat minder. Ah, meen je dat? Dit zijn zulke zure deaths, hè? Hij gaat me eerst afzwakken met de granaat. Of dat deed iemand anders. Dat zag je ook. Er ontplofte een granaat voor mijn neus. En dan kilt hij me in 1 à 2 kogels. Ja, daar kan ik niet zoveel tegen doen dan. Teammate. What the fuck? Oh, hij loopt er gewoon langs, die teammate die daar op de grond ligt. Nou ja, dat haat ik echt. Het is zo oneerlijk. Kom dan. Zo. Die is dood. Ik heb ook smoke. Doei. Random throwing knife erin. Russian. Zit met RPG's te schieten. Hoe kan dat ook weer anders? Hier mensen. Nope. Wat de hel, hoe zien ze mij? Ga dood, oh assist. Oh, gelukkig werd hij gestunt. Volgens mij werd hij gestunt in ieder geval. Snipertje, nice, sentry gun. En 10.000 punten. Achieve maximum proficiency op blablabla zo. Oh, ik kan hem niet raken. Ik ga wel even mijn sentry gun inkallen. Ga ik ondertussen even laden, duurt toch een half uur. Hopelijk komt er geen enemy op me af. Valt het ding bijna op me. Die sentry gun is vastgesteld. Veilig gesteld bedoel ik. Leuren we lekker daar neer. Oh. Als hij een kill maakt, telt het eigenlijk mee naar onze streak? Ik weet het niet. Oh, ze hebben Sam turret. Throwing knife. Allemaal weer granaten natuurlijk. Nog één kill. Ik weet niet. Tellen die kills die de sentry maakt mee? Ja, die tellen mee. Want hij heeft nu een kill gemaakt en nu heb ik mijn Reaper. Dat is best wel lekker. Ik heb hem niet slecht neergezet, al zeg ik het zelf. Ben ik gekilled? Nee! Ik ben gekilled. What the fuck? Hoe kon dit? Ah, nu heb ik die glitch dat ik niet meer uit kan zoomen met mijn Reaper. Zo irritant. Even die center kapot maken. Zo. Dan ben je, als je gekilled wordt in je Reaper, dan kun je niet meer uitzoomen ofzo. Als je ingezoomd zit. Vet slecht, maar ja. Waar zitten ze? Oh, hier spant er een. Nu kan ik ze bijna niet meer vinden, omdat ik helemaal ingezoomd zit. Oh, daar had ik een hipmarker. Ik zag niemand, maar oké. Weer een hipmarker, what the fuck? Weer een hipmarker? Nah. Ja, dit padje gaan we dan Soul Juggernaut niet meer halen, maar ja, dit was ook al begonnen. Kunnen we het volgende padje nog even proberen. Zo. Hopelijk wordt het dan weer een goede map voor air support. Want die Reaper is op zich niet verkeerd. Goed zo. Oké, ze spawnen nu weer achter ons. Weer een sentry gun. Maar ja, die hebben niet zoveel aan. Nice. Oh, het gaat best wel beest. Misschien kan ik hem alsnog wel halen, maar ik denk het niet. Nou, wel een Reaper. Oei, ik had hem beter niet in kunnen callen, maar nu moet ik mijn lichaam verdedigen. Maar ze gaan denk ik niet eens proberen om op me af te komen. Of wel, nee. Oh, het liep een beetje vast. Oh, shit, ik deed hem op het dak. Hey, er staan er hier twee als het goed is. Zo.
Nice. Maar het padje is helaas wel afgelopen. 30 om 3. Geen Assault Juggernaut, dus dat gaat volgende padje nog even proberen. Want dit padje was toch ook al begonnen. Ik had hem wel kunnen halen, maar ik ging dood in mijn eerste Reaper. Dus dat is wel jammer. Maar ik heb ook wat nieuws geleerd. Want ik wist helemaal niet dat als je een Sentry Gun haalde en je kalde die in, dat die dan kills maakte, dat die dan meetelde voor je volgende streak. Ik wist helemaal niet dat dat zo was. Maar dat is dus blijkbaar wel zo. Helemaal beste kijkers van Fish, daar ben ik weer. Ik heb helaas een nieuwe lobby moeten zoeken, want ik werd uit de vorige lobby gegooid. Erg jammer, want het was een goede lobby, want heeft alleen maar noobs zowat, ook in mijn eigen team. Dus dat is wel jammer, maar deze mensen zijn ook niet heel erg goed, denk ik. Vooral deze twee splitscreeners. De ene is al level 8 en de andere is nog steeds level 3. Helaas zitten ze wel bij mijn team, maar ja. De vijand heeft er ook een splitscreen erbij. Maar ook een 20ste prestige en een 9e prestige is dat volgens mij. Dus ja, hopelijk zijn die niet al te goed. En spelen ze niet met stealth perks en zo. Want daar kan ik niet zo goed tegen. En dan heb ik er op zich wel vertrouwen in dat wij die juggernaut gaan halen. Ik hoor een tactical. En ik word gelijk door zo'n splitscreen gekild. Die lopen blijkbaar gewoon door het midden van de map. Dat doe je toch niet? Je gaat gewoon hier langs. Maar nee, we gaan door het midden van de map. Nou ja, onvoorspelbaar is het wel. Maar slim? Nee, niet echt. Oké, die 20ste prestige is aan het snipen en hij speelt niet met assassin. Dus daar ben ik blij mee. Nee! De 9e prestige is met assassin aan het spelen. Oh my god. Dan ben je 9e prestige en dan heb je nog die zielige perk nodig om kills te maken. Kom op man, je kunt er wel gewoon spelen... En op de radar staan. Wat is daar nou erg aan? Ik snap het niet hoor. Hier moet ergens een zijn. Daar gaat hij. Ja, er liep een achter me langs. Oh, die heeft ook niks door. Nou ja, prima. Nog even 2 kills, dan heb ik weer een sentry gun. Die kan ik dan mooi gebruiken om mijn rug te verdedigen. Maar het is zo vervelend dat je eerst een care package moet doen. En dan pas heb je je sentry gun. Je sam turrets die je bij support kunt kiezen, die heb je volgens mij gelijk. Daar hoef je niet eerst een pakketje voor te laten komen. Hey, host migration. Hopelijk maken ze mij even host. Nee, wordt het padje er nou uitgegooid? Nee toch? Nee, gelukkig. Ik sta 8 om 2, niet een hele goede score, maar... Hey, nice! Die care package is nu gewoon afgeleverd, terwijl de host migration nog bezig was. Oké, er komt iemand aan. Mijn teammaten letten weer niet op, natuurlijk. Kutzooi. Mijn pakketje... Ja, dan gaan hun het al pakken. Kom op, wel! Gelukkig heb ik hem zelf nog wel, maar... Die teammaten zijn echt irritant, jongen. Zit er een vijand dichtbij? Wat gaan hun doen? Mijn pakketje oppakken. Ik word geraakt. Teammate, doe dat. Oh, nee, dat meen je niet. Ik zag hem niet. Ik aimde die kant op, maar ik zag geen rode naam. Ik begrijp dat niet, hoor, want hij had gewoon quick draw. Dus waarom staat hij dan niet op mijn marksman? Het shot van jou. Is die andere dood, teammaat? Ja, die is dood. Dat is mooi. Nou, ik heb nu sentry gun, maar daar heb ik niet zoveel. Ah, FMG9's akimbo. Oh, nee, Scorpion's akimbo. Nou, mijn teammaatje heeft gelukkig wel die helikopter eruit geschoten. Dus we hebben daar geen last meer van. We staan een klein stukje achter. Kan ik trouwens mijn sentry gun op dit platform zetten? Of ja, hoe je het wilt noemen. Plateautje. Ja, dat kan. Oké, chill. Ze hebben ook een ballistic vestje voor me neergelegd. Dus ook niet erg. Even oppakken. Johnny, ouwe camper. Hey, enemy heeft de care package. Nou, die zullen wel weer een Osprey gunner krijgen ofzo. Teammate heeft hem. Daar ging er weer een. Nice, nu kunnen we die care package als aas gebruiken. Of bait, hoe je het noemen wilt. Ze komen er allemaal op af. Oh, achter ons zit een shotgunner. Nee, ga ik weer net lopen en er zit er iemand in mijn rug. Huh, het is de hele tijd, we lost the lead, we taken the lead. We lost the lead, we taken the lead. Nog één. Hey, mijn sentry gun schiet. Nice, hij heeft de kill. Hij heeft die 9e prestige gekillt met zijn assassin. Oké, ik heb een nieuwe sentry gun. Hey, hij maakt weer een kill. Ik heb het toch slim neergezet, heb ik het idee. Maar hij wordt wel beschoten. Ah, ze hebben hem nu kapot gemaakt. Maar er is alweer een nieuwe onderweg. En ik heb een Reaper. Best wel nice. Hey, hij ligt helemaal raar. Komt er hierheen? Nee, ga daar langs. Oei.
Oké, Sentry Gun kan mij een beetje verdedigen, hoop ik. Dan ga... Oh, ze hebben de UAV. Dan ga ik mijn Reaper incallen. Dubbel kill? Nee, één kill. Hier misschien een dubbel? Ja, dubbel. Nice. Oh, hitmarker. Dat is dan weer wat minder. Oh, er gaat eentje op mij af. Nice. Ik heb hem nog net kunnen killen en nu heb ik mijn Juggernaut suit. Hitmarker. Schiet iemand op me? Hier ergens. Yes, die heb ik. Was die 9e prestige. Hier weer een dubbel kill. Ja, nice. Kan ik hem killen? Oh, jammer. Ze hebben hem eruit geschoten, maar ik heb wel mijn Juggernaut. Dus dat is mooi. Oké, het enige wat er nu gaat veranderen is dat ik een Juggernaut pak aankrijg en een iets andere LMG. Maar voor de rest blijf ik even sloom, volgens mij. Want ik speelde al met een LMG. Dus wat we nu gaan proberen te doen is het potje overleven tot aan het einde. Dus dat we aan het einde nog steeds in de Juggernaut suit zitten. Waar is hij? Nice. Smoke, hey. Hey, mijn sentry gun is ook weer aan het killen. Lekker. Meestal killen mijn sentries nooit wat, maar vandaag doen ze het wel goed. Zo net op Village deden ze het ook al gewoon goed. En op dit pasje doen ze het weer goed. Nice, ze hebben een advanced UAV gehaald met 10 maatjes. Sentry gun is wel kapot, maar dat maakt niet uit. Oh. Nice, die steltbommen komt als geroepen. Ik ben bijna dood namelijk. En mijn kogels zijn op. Dus ik ga even health regeneraten en herladen in een hoekje. Ja, dat ze UAV halen, dat boeit mij niet. Want ik sta toch constant op UAV. Wie schiet er nou allemaal op me? Jemig. Ah, wegwezen, teammaat, help me. Nou ja, ik kan beter niet op een level 4 vertrouwen. Is hij nou dood? Ja, hè? Mooi. Hier is een teammaat dood gegaan. Hey, en de game winnen killcam in de Juggernaut suit. 34-4, prima score voor een potje team deathmatch, al zeg ik het zelf. En dan gaan we nu nog even naar de mooie killcam kijken in de Juggernaut suit. Het is best wel irritant, want als je geraakt wordt en je gaat tegelijkertijd op iemand schieten, dan heb je echt extreem veel recoil, dus dan kun je bijna niet raak schieten. Maar ja, voor de rest is het wel gewoon een leuke killstreak op te gebruiken, de Juggernaut suit. Alleen hij is gewoon niet zo heel erg goed om veel kills mee op te pakken. In ieder geval weer bedankt voor het kijken. Vergeet het blauwe duimpje omhoog voor Fish niet. Kende je mij nog niet? Link staat in de beschrijving. Dan kun je mijn kanaal even checken. Dan bedank ik jullie voor het kijken en dan hoop ik jullie bij de volgende video weer terug te zien. Later mensen, tot de volgende video.